De gutto overwintert in West-Afrika. Maar in het voorjaar is Nederland de populairste bestemming voor de Europese gutto. Deze weidevogel maakt nu spectaculaire vluchten en roept zijn eigen naam. Dat kun je zien en horen. Het is paartijd voor de heikikker. De man heeft het liefst de vrouw helemaal voor zichzelf alleen. Om andere mannetjes weg te jagen, kleurt hij zijn huid daarom volledig blauw. Na het paren legt de vrouw tussen de 600 en 3000 eitjes in ondiep water. Kikkerdril. De eerste kikkervisjes komen nu al uit. Vandaag of morgen komen bij de ransuil de kuikens uit het ei. De oren van de uil zitten verstopt aan de zijkant. Dat zijn dus niet die pluimpjes op de kop. De jonge uil oefent om het verschil waar te nemen tussen het geluid in zijn linker en in zijn rechteroor. Daarom beweegt hij zijn hoofd heen en weer. Zo kan hij precies berekenen waar een prooi, zoals bijvoorbeeld een muis, zich bevindt. De regenworm heeft mannelijke en vrouwelijke geslachtsorganen. Maar zichzelf bevruchten kan niet. Daarvoor heeft hij een andere regenworm nodig. Ze liggen naast elkaar met hun hoofden de andere kant op. Soissant neuf dus. Haast hebben ze niet, de paring duurt uren. Het is paartijd voor de adder, de enige gifslang in Nederland. Deze man is op zoek naar een vrouw. En de andere concurrerende mannetjes moeten hem niet in de weg lopen. Ze beginnen met vechten, maar dit is niet zomaar een gevecht. Deze adderdans heeft spelregels. Elkaar verwonden mag niet. Meestal zie je hem niet, maar omdat de snoek paart in ondiep water kun je hem nu makkelijker spotten. Het is een echte jager. Hij hangt in het water, loeren naar kikkers, vissen en zelfs zijn eigen broers en zussen. Hij schiet naar voren en vangt zijn prooi met zijn vlijmscherpe tanden. Lentekriebels bij de ooievaar. Na een winter in West-Afrika is die weer terug om te broeden. De ooievaarparen zitten nu veel op hun nest te klepperen met hun snavel. Ooievaarsnesten zijn hoog en worden soms wel 100 jaar gebruikt door verschillende ooievaars. Elk jaar worden er dan weer takken aan het nest toegevoegd, waardoor het soms wel 2000 kilo weegt.